Mooi nu het nog wel even uitwaaien, want zo'n speeltje weer. Het is een stevige wind. Aan de oorkant, ik vond het net koud en de temperaturen wind ik net al te leeg. En als het een jongens is, dan hebben we nog wel bewolking, maar hebben we dezelfde temperaturen als zo'n 18, 19 graden. Maar dan op naar de komende dagen. We staan voor een warmtegolf. En dat wil zeggen een nieuwe simmerperiode. Top naaisimmerwaar. Ik zet het op berichtje. Joen, ik zei het al, zo'n 18, 19 graden, maar nog altijd een protte bewolking. Vannacht ik bewolking, een paar opklarings, temperaturen 16, 17 graden. Verderop de provincie nog zo'n 14 of 15 graden. Wel een hege temperatuur. En de wind die houdt hem stadig onverteld. Die wordt letter matig en vrij krachtig en komt nog altijd uit het westen en het noordwesten mooi. Dan moeten we daar. Jawel, de simmerwarmte is er al. We hebben bewolking, maar we hebben niks zinnen en de zinnen windterrein. De temperaturen 21 en 23 graden, al een warme dag. En de wind houdt hem heel dal. Die wordt zwak of matig. En dat betekent dat het letter zelfs warmer onveelt. Morgen is het nog warm en dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Baasje is al zo'n dag. 24, 24 graden, maar zinnen, flink wat zinnen, een strenge dag. Toen is in vrij 2 strenge dagen, maar flink wat zinnen. En het wordt maar liefst zo'n 20 graden gemiddeld op plakken in uw provincie 28. Ja, dan hebben we toch een top simmerwaar. En dat simmerwaar, dat naaisimmerwaar, zet in het weekend terug. En we maken morgen, maar weer even in het dan naaisimmerwaar zien.